Ik ben even zien spullen van mijn zoon aan het zien, die ik nog bewaren heb. Waar hij eigenlijk hier heel vaak aan het bjatje weer. Ja, en dat is eigenlijk het enige wat we hier nog wat van mijn zoon hebben. Iets tastbaars in ieder geval. Hij is net daar. Nee, hij is net daar. Alleen het veelt dat je een baan verlen hebt. Zo veelt het wel. Nou, de scheiding zag ik met mijn ex-vrouw. En toen kwam hij hier om de 2 weken. Vrees hel ik hem op. Snijdt hij ons, dan kon hij weer naar huis staan. Ja, en dat is op een gegeven moment is dat stoppen. Ja, op een gegeven moment krijg je dus een strijd met je ex, wat op de achtergrond terug gaat. En ja, dan wordt op een gegeven moment het band erin betrokken. Die krijgt alles mee. En dan krijg je mij instanties als jeugdzorg. Letters zelfs met de Raad van de Kinderbescherming krijg je het meidje. Ja, en dan moet ik heel eerlijk zeggen, dan begint de ellende pas echt. Ja, wij zijn nu 10 jaar bezig. Dus vanaf zijn treden, 2,5 jaar is hij bij de uitbekwam. En voor de laatste jaren is het echt met het ouderverstotingsverhaal erbij, is het echt bergouwaarts gang. Nou ja, en mijn acties zijn seksueel misbruik. Kwam er nog eens een keer bij, want hij is ook een rare verhaal. Het zijn letter introkken. Alleen op dat moment wordt dat wel zijn in je. En op dat moment, dat is iets dat raakt je echt heel hard. Wat je daarvan beschuldigd wordt. En soms is het heel moeilijk om te denken van ik ben heid. Want als je dat jaren, dan denk je, ja, ik weet niet hoe zo'n band nou sinds zijn heid aan shut, maar hij shut mij net meer als heid. Hij shut mij als een monster op een of andere manier. Hij voedt toch alleen maar negatieve dingen. En de uitspraak die hij in het over zijn heid, nou dat... Maar die heid, dat bestaat. Dat ben ik, ja. Ja.